Het Waddenzeewater klotst over de kade van Den Oever. De harde noordwestenwind in combinatie met springtij hebben het water in de haven omhoog gestuwd naar 2,70 meter boven NAP. Om verdere overstromingen te voorkomen zijn de deuren van de coupures in de dijk gesloten. In Wieringen schrikken ze overigens niet zo van deze waterhoogte. In november 2007 steeg het water tot maar liefst 3,20 meter boven NAP.